Kasi na, ik kwam. Hi, is het vandaag? Ja, ik had het jou gezegd dat je naar boodschap was die last week. Dat is vandaag. Ik heb gedacht, het is volgende week eerste. Maar oké, ik heb die plannen nog aan niet. Regan! En ze gaan toch niet op een bike met omrijden, niet? Ik heb met die bike gekomen. De bike is bereid, ik ben met die kar gekomen. Het is net een beetje koud, man. Check het aan. Oh, saan to kaya lang? Nakakat misschien een beetje mall toe. Ja, misschien beach toe, af en af. Samvi, ik heb die last over jou te explainen, man. Ik kan nog, ik wil voor, het is een beetje laat, en het is klaar afspraak nog. Maar ik ga maar eens terugkomen, kan even wat jou wat aangaan. Oké, koos je lang zo laat. De weekend is morgen school verregen. Dan was tref ik op die pad en mijn phone is op. Maar ja, lijkt mij uit het enjoy. Mijn boy blijven, luister voor jou ma. Na? Oké. En zij lijkt nogal nice. Als je iets nodig hebt, ja maar. Ik zal hem weer in 2 weken zetten op ja. Alright, zien jullie. Kam view si upahala, siya fa may. Bila sa may upaha. Siya laling. Ang biti lang kakan. Saan ang furawa ko is?